Jesus na papia kubo. Jezus praat tot je. Lanta. Sta op Ibiba mo fe. en leef. Ela aparece na Cefas. Depois, na Edias 2 tang. Depois de esse, ela aparece na mais que 5 xengrumang na mesmo tempo de qual a maioria está na vida até ainda, mas algum amori. Depois, ela aparece na Santiago. Depois, na Ture Apóstolo. E por último, ela aparece na Amitambe. Maneira que anase for de tempo. Está papiando inang ta Pablo, está papiando inang. Daar praat Paulus Por último, ela apareceu na dia também. dat op het einde hij ook aan hem Jesus amuri, werd geopenbaard. Jesus amuri, Jezus is gestorven. ela lanta for de morto. Hij is opgestaan uit de dood. Ela aparece. En hij is verschenen. Ela aparece na diferente. Hij verscheen. En ela bisa duidelijk, ela aparece na mashopi in de mes. Ela aparece in onta sakute. Hij verscheen, maar niemand Aí wist não estava dat a hij het conversar, então Vamos não estava a spraken. bisa de história. was over het verhaal. Pastor, nós celebrar Páscoa de ressurreição awe. Want we vieren vandaag dat hij is opgestaan uit de dood. Nós celebrar que Cristo Jesus alanta for de morto. We vieren dat Jezus Christus is opgestaan uit de dood. Se esse não suceder, Als dat niet was gebeurd, o qual nós fazendo aqui, dit wat we nu doen, não tem nenhum valor. heeft geen waarde. Het heeft geen zin om samen te komen, om Jezus te vieren, omdat hij opgestaan is van de dood, terwijl dat ding helemaal niet gebeurd is. Tem sentido para nós bijunto celebrar algo que não passa. Heeft geen zin om samen te komen voor iets wat niet is gebeurd. Fábula. Gewoon een fantasie. A mim não mira Jesus. Ik heb Jezus niet gezien. Por cada vez que me lê essa palavra aqui, Maar elke keer wanneer ik zijn woord me lees, acorda que ela cana ribatera. dan denk ik aan hoe hij Ela heeft wordt geloofd hier op crucificado. aarde. Dat hij is gekruisigd É da Bíblia. en hij weer leeft. Então das que bi que ela En aparecer. het staat dat hij verscheen. Essa que te buki Dit que ta is duna het e recuento de Jesus subida. Dat aangeeft hoe God heeft geleefd. Bopo canta himno, Je kan een volkslied zingen que Willem que bono conhece as kibi, van Willem die je niet eens kent heeft geschreven. pero bono querer de Jesus. Maar je kan niet geloven in Jezus. Com amor e pabo picanan. Die is gestorven voor jouw zonde. Ora Jesus ta papia kubo. Wanneer Jezus met jou spreekt, Bonta escuche, luister je niet. bonta tende, Je luistert niet. bonta comprende. Je begrijpt het niet. Ora Jesus ta explicava certa coisa não. Wanneer Jezus je bepaalde dingen uitlegt, Bono que aceitte. wil je het niet accepteren. Pero boke canta lanta nos bos. Maar je wilt wel zingen. Zie. Het volkslied. Minsa son di Holanda dus in Ik bobisa. ken die van Nederland niet, daarom kan ik het je niet zeggen. Que men boke canta ecos, Dus pero je bono wilt que het biba zingen, ecos. maar je wilt het niet leven. Boke papi di Cristo, pero bono que biba Cristo. Je wilt het over Christus hebben, maar je leeft het niet. Anto Cristo En Christus aparecer na engende na aqui. verscheen naar al deze mensen. Ela apareceu na discípulo lang. Hij verscheen aan de Ela apostelen. apareceu na apóstolo lang. Apostelen. Ela apareceu na Hij verscheen mulher aan lang. de vrouwen. Ela apareceu na Maria. Hij verscheen aan Maria. Ela apareceu na cinco lang. Aan de 500. Ela apareceu na Nantur. Hij verscheen aan hen allen. Ela apareceu na Jesus lang. Hij verscheen aan de Depois ela 11. bole aparecer para só ter cabeça a mim, tá querer se a mim não mira. Daarna verscheen hij weer, omdat er een paar mensen waren Ela die zeiden, apareceu "Ik para geloof Tomás het também niet." mira. Hij verscheen zodat mensen konden Ela zien. queda bem para ende Hij wake. bleef komen zodat mensen hem konden zien. Me que bisabo com Jesus não tem conta. Ik wil je zeggen dat God geen Me fabeltje que diz is. bisabo com Jesus não tem história. Ik wil zeggen dat God niet gewoon een Me que verhaal vamos is. compreender que nós não Ik wil podemos dat je Jesus. begrijpt dat wij God niet kunnen dienen Maneira tá fábula nós tá servir. alsof het een fabeltje is. Tunco a muri e a lanta voor Er die is morto. eentje die is gestorven en is opgestaan Dus uit als de we dood. naar zijn huis komen, moeten we ons voorbereiden ervoor. Het is de Bijbel toch? Compreende bom, het is de Bijbel zie of no? Begrijp goed, hij is toch levend of Pas niet? sobre wak, me que para nós para que te kinang um rato para ver como Kijk, bisabo ik e wil outra dat we coisa. stilstaan hierbij, voordat ik allemaal dingen ga Ik kan je vertellen. heel veel dingen gaan vertellen, maar ik wil even hierbij stilstaan. Als Jezus, waar oor aparecer Toen hij verscheen, in Johannes hoofdstuk 21, zei hij tegen Thomas, boke hinka bodedenang, deni heridenang, pa Wil bosa je verdade vingers kutami. in mijn wonden doen, zodat je zeker weet dat ik het ben. E zeker men kuta e curpa completo da Dat para betekent inang, no dat tu het spoki. hele lichaam daar stond. Bostanda compreender que me men? Begrijp je wat ik bedoel? Ao morto com lantamento foi morto den cristianismo,
Het opstaan uit de dood in christendom Takos mas siya gewoon is mes. iets heel normaals. Lazaro alanta fi morto. Lazarus is ook uit de dood Te opgestaan. awe hindi talanta fi Tot morto. vandaag staan mensen op uit de dood. Nos ba entierro hindi lanta fi morto, boto comprende Als que we lo naar ta een un caos begrafenis si. gaan en iemand staat op uit de dood, dan wordt het een Pero te chaos. hasta dia jawe tiende Maar talanta tot fi de dag morto. van vandaag staan mensen op uit de dood. Único problema guting. Het enige probleem Mes is, ko kurei Hezekias. net als Ezekias, Ora la koning noticia que Ezekias, bij muri. toen hij zei dat hij Ele had oração en ging bidden en hij vroeg om genade. Hij zei tegen God, vergeet niet al het goede wat ik voor jou heb gedaan. En God, de profeet, kwam terug en hij zei, je krijgt nu 15 jaren nog meer. Dus je leven wordt verlengd. Het probleem is alleen dat wij als mensen een verlengde leven kunnen hebben, maar we kunnen niet pas simper leven. Zonang, un dia nos tinko bay. we sterven een É dag. único que abai bimbek que dá para sempre tá De Cristo. enige die is gestorven en terug is gekomen voor altijd. Boeddha Jezus no abai Christus. bimbek. Boeddha is niet. Hare Krishna teruggegaan, no abai teruggekomen. bimbek. Hare Krishna ook niet. Yoga yoga bai bimbek. Yoga yoga ook Shaka niet. shaka bai bimbek. Shaka shaka ook niet. Cristo Jesus abai ele bimbek. Christus Jezus is het gegaan. Eta en is biba. teruggekomen. Hij E leeft. pora para kusumang bisebo que wak verdade Hij is kutami. gekomen en hij heeft zijn hand laten zien. Hinka en zegt, bomang wil je de minha zien dat herida. dit echt was? Zet je handen in mijn wonden. Você não compreende? Begrijpen jullie Tá dat? esse lo qual você anda querendo dizer. Dat is hetgene waar jullie in Que men geloven. nos fé que nós tá querendo Het is dizer. het geloof waar wij mee geloven. Tá mais poderoso que qualquer outra religião que Veel existir. krachtiger dan elke andere religie die er bestaat. Mas nós tá querendo qualanta. Want we geloven in een E quando não woord moribek. Eta biba para sempre. die voor altijd leeft. Está conosco. Hij is met ons. Vicente Manibo está Zegt conosco. degene naast je, hij is Está met aqui dentro ons. conosco. Hij is hier met ons. Está aqui dentro conosco. Hij is hier met ons. Está junto conosco. Hij is hier met ons. Tem a casa aqui. In het huis. Aleluia. Gloria a Deus. Vamos em Juan capítulo 20. Laten we naar Johannes, vers 20 gaan. Assim na discípulo ng abay ng kas atrobe. Ma Maria estava ta parapa fodi a tumba ta llora. E mientras que estava ta llora, ela bekwak din e tumba. E ela mira dos ángel vestina blanco ta cinta na cabeça e na pia. Caminda e curpa de Jesus a bordo poni. E nang abise, mujer, pakiko bota llora. E ela contestaram, pa sobra nang abay ko mi Senhor, e minosa unda nang apone. Ora que ela bisa esaki, ela drai wak e mira Jesus para enang. Ma enotaba ta sa, kutaba ta Jesus. Nós trabalha na Juan capítulo 21. We gaan naar Johannes 21. Depois de acos nang aki, Jesus volve aparecer na seu discípulo nang nalaman de Tiberias. E de maneira aqui, ela aparece na nang. Estava junto Simão Pedro, Tomás, quem era chamado Dídimo, Nathaniel de Cana de Galileia, e João Bernardo de Zebedeu, e dois mais de seus discípulos. Simão Pedro abisa nang, mitabay pisca, nang abise, nós também tabay kubo, nang salibay den boto, e a noite ei, na não acue nada. Ma ora dia a comisa habri, Jesus estava para canto de lamang, ma e discípulo nang, no estava sa, kutaba Jesus. Mi di pa de hecho, Ik ga het hebben over het por feit Jesus ta tainanang, dat toen Jezus daar was. ang telebisabo Rensley, bakwe algo, En hij zei, Rensley, heb je iets gevangen? corda bom, makabi bisabo woy. Ora la parece, ela bisa nang, in kamande mi herida. Denk eraan, ik heb net gezegd, toen hij verscheen zei hij, zet je handen in mijn Que wonden. me Jesus, no dati outro corpo novo. Dus Jezus had geen nieuwe lichaam. En dati corpa, awela etapa ta cabelo preto, awela bira cabelo blond. Hij had geen zwart haar en nu ineens blond haar. Kung na no reconocer, Hoe kunnen ze hem niet erkennen? esse é mi que herkennen? pontra mi mes. Dat vraag ik mezelf af. Cosmisa. Eén ding weet ik. Hopi biami ta pouco nda reconocer. Vaak herken ik ook. Amiga ta dingen sincero. niet. Ik wil eerlijk zijn. Hopi bia ta papio kubo anto bonota mira ku te ta papiando kubo. Soms praat hij met je, maar je weet niet dat hij. Hopi bia ta degene para is die bodilante praat. i Hij bonota staat voor je, reconocer maar ku je eta para herkent niet dat hij bodilante. voor je staat. Esse é mi que bisabo me inta. Dat wil ik je deze ochtend zeggen. Anto te sei so mi que bisabo me En inta dat is ki het eigenlijk. enige wat ik deze ochtend Hopi eigenlijk bia wil zeggen. Jesus ta para bodilante. Vaak staat Eta Jezus papio voor kubo. je. Hij praat tot je Anto bota que da kushina gewoon. en je blijft rustig koken. Que da se bo piscar, so da jabiarne toch? Je vis doen, dat hier komen het vrijdag pisca. is de dag dat je vis dient te Sim, nós temos eten. cumprir com nossa tradição, não. Dus we moeten aan onze Mas tradities bango, houden. piscar corá.
rode vis. Tu sorti pescar. Alle soorten Pero vissen. Jesus está papiando para bom sames. Maar Jezus spreekt tot Wat een ons en bezig wij weten het pisca. niet eens, want wij zijn bezig met de vis. Timbia nós não daria balaman ta pisca. Soms zijn we niet op het water aan Aqui het dentro tem um vissen. pescador. Hier zitten geen Então vissers, se boy pisca sem permite botar em boot também. want zonder een vissersvergunning krijg je ook nog eens een boete. Que man di minuto tem um pescador aqui dentro. Dus er zijn hier geen vissers. Pero tiene que cozinhar. Maar zijn er mensen die koken? Eh, tiki en deze man. Sorry. Weinig mensen hebben hun handen. Dá-me assim outra coisa. Sorry, laat me iets anders voorstellen. Não é que Deus cozinhar aparentemente. Niemand die kookt? Tiene que cozinhar bom. Zijn er mensen die goed kunnen koken? Tiene que assim webo. Zijn er mensen die een ei kunnen Sim, bakken? sim, tiene que webo só não assim. Sommige mannen kunnen alleen Wat maar is een eh ei gente ama bakken. gosta broma malo, você? Sommige mannen kunnen echt heel slecht opscheppen. Anda bisabo não, me tá cozinhar, eu preciso não Ze kiko. zeggen, ja, ik kan koken. En dan Zo vraag je, wat kan je sashi, koken? Webo, Worst, herebe. een ei. Ni hasaba só se nasce também, tá? Não tá kime. Webo, herebe, coisa não pode. Dat is het enige wat ze kunnen. Pero te konan kuno sta hasi, eh? Maar de dingen die we doen, Te konan kuno sta inka nos tempo zijn dentje. de dingen waar wij onze tijd in Quizás zetten. abon também pisca. Misschien ga je niet vissen. Tiene que tengo Facebook. Zijn er mensen hier met Eu vou bom Facebook? kisa mamang. Nu Pero wil je hand niet mi omhoog. saco botine paso mi Maar ik tamire. weet dat je het hebt, want Mi ik zie samire het. paso. Ik zie Wak. het soms. Het coisa de mais estranho tá. Kijk, het raarste is, Je zet iets op Facebook. Het is voor iedereen. Iedereen kan het zien, iedereen kan het pakken, iedereen kan er naar kijken. En het is gewoon, weet je wat www betekent? World Wide Web. Dus de mensen die helemaal in China zijn, kunnen zien wat jij aan het doen bent. En nu met die, hoe zeg je dat, hoe noemen ze dat ook alweer? Nee. Eye pictures, selfies, selfie sticks en al die dingen. Dan kan iedereen op de hoogte blijven van wat je aan het doen bent. Dus we spenderen een heleboel tijd aan dat voor soort dingen. Is het dan ons lamang kami nos bij pisca? dat is het water waar wij gaan vissen. Want we moeten de Bijbel ook een beetje in deze tijd zetten. Pastor, mi bisabo na bij pisca, después entierro, bota bisa, ik weet niet bij pisca, ambu. Als ik je nu zeg dat ze zijn gaan vissen na de begrafenis, zeg je, hoe kan iemand Pero dan gaan vissen? se mi bisabo, já domingo, Maar als je zegt zondag, tem serviço de sonor, is er een dienst bota que om de 11 silanta, uur. pastor, aboti outra spraak, of Ga je niet boke, opstaan, want boke je hebt lava andere panha, afspraken, of boke je wilt kleren cozinhar. wassen of koken. of boke tari op Facebook. Of je wilt op Facebook zijn. Er zijn mensen die de hele dag op Facebook zitten. Echt waar. Zie je, begrijp je wat ik bedoel? Is het een lamang? Dat is jouw rivier. Is het een caminho bij pisca? Dat is de plaats waar jij bent gaan vissen. Is het een coisa importante, Pablo? Dat is hetgene wat belangrijk voor jou is. Jesus te parabo dilanti? Jezus staat voor je. Jesus te papiano kubo? Jezus praat met je. Bono sames. Je weet het niet eens. Zo wat er op Facebook te Je evangeliseren. bent bezig op Facebook aan het evangeliseren. Aan het evangeliseren, mind you. Tako malo wat hier op Facebook. Je bent niet Ta iets slechts versículo aan wat het wees te doen. buta pero mana Je les. bent een vers aan het zetten voor je broeders en zusters. Pero Jesus te parabo dilanti. Maar Jezus staat voor Ato je. Jesus te bisabo, En Jezus zegt, boyume stebo. uw kind heeft u nodig. Bonda tende. Je luistert niet. Jesus te bisabo boke same stebo. Jezus zegt, uw man heeft u nodig. Bonda escuche. Je luistert niet. Jesus te bisabo, Jezus zegt, mi kiting tempo kubo. ik wil tijd met jou besteden. Bono te escuche. Maar je luistert niet. Paso bota evangelizando mundo. Want je bent bezig aan het evangeliseren aan Ganando de mundo para wereld. Cristo. De wereld aan het winnen Perdiendo voor bomes Christus. alma. Maar je eigen ziel gaat verloren. Is het de voluntad de Dios? Is dat de wil van God? Awe di ba Pascu di resurrección. Vandaag op Pasen Mi no que contabo con bom Dios ta pabo. wil ik niet zeggen hoe goed God voor jou Mi is. que contabo con Dios ta para bodilante to bonota mire. Ik wil zeggen dat Jezus Christus voor je staat en je ziet hem niet eens. Nós está buscando yencos. Je zoekt naar van Pero alles, nós no que estima Dios. maar je wilt niet van God houden. Dios que gente não que estime. God wil mensen die van hem houden. Dios está buscando um pueblo que assim ele qual está correto dilante de. God wil een volk die het goede doet. Pueblo que entregar seu coração. Een volk die zijn hart aan hem overlevert. De Malaquias capítulo 1, In Malachias, vers 1, versículo 1. vers 11. Malaquias capítulo 1, versículo 1. Malachias 1, vers 11. Het is want van waar de zon opkomt tot waar hij ondergaat, zal mijn naam groot zijn onder de heidenvolken. In elke plaats zal aan mijn naam een reukoffer gebracht worden en een rein graanoffer.
Voorzeker, mijn naam zal groot zijn onder de heidenvolken, zegt de Heere van de legermachten. Vers 12. Maar u ontheiligt hem, wanneer u zegt, de tafel van de Heere, die is onrein. En wat zij oplevert, haar voedsel, is verachtelijk. Kinosta hasi, nosta bisa, Wat doen e wij? mesa di Senhor, Wij zeggen de tafel van ta de Heere impuro, is e su onrein. fruta, su comida, En zijn vruchten, zijn ta eten, despreciável. is niet te eten. Também você bisa, Ook zeggen jullie, verder zegt u, zie, wat een vermoeienis. Wat kiko nos bisa? Trobe nos wat een tigubing, vermoeiheid. misa. Alweer moeten we komen naar de kerk, Als dat misa bota bij. want naar de kerk ga je. Want er bin iglesia. Je komt niet naar een So orbo bin iglesia, dienst. Want wanneer je naar een bo dienst mentalidad ta otro. komt, is je mentaliteit Als je naar de anders. kerk komt, dan heb je een ander soort mentaliteit. Je komt om God een dienst te geven. Je komt om hem een dienst te geven. Je komt om iets voor hem te doen, om iets te betekenen. Je komt niet alleen maar om te zitten. Je komt om te dienen. Dat is het verschil. Es un cansancio. Ayer, 2 horas, tengo 5 horas más o menos, algún hombre bien aquí ding, Gisteren tot 5 uur zijn een paar mannen gekomen. limpia, Hebben ze dingen derecha stoel lang, schoongemaakt. verf Stoelen aqui, netjes gezet, limpia geverfd. hierba pa voor. Buiten schoongemaakt. Passou para não estime casa de Omdat ze Deus. van het huis van God houden. Passou não que para ora aboyega, Want ze willen wanneer jij komt, podrenta de lugar limpinete. dat je in een schone plek terechtkomt. Podrenta de lugar Mooi. caminho bota mira rende tá estimabo. Een plek waar je ziet dat mensen van je Rende houden. preparar pabo. Mensen hebben voor jou voorbereid. Imagina aboyega tá wonos também ranca stoel, saca Stel je stoel. voor, je komt aan en nu pas gaan we alles Pega muziek. klaarzetten. Ching, ching, kling, kling, klaarzetten, kling. Hey, test 1, 2, 8. Check 1, 2. Halleluja. Nou, en tabaia assim, né, Romanang? Zo gaat dat niet, broeders en zusters. É casa de Deus. Het huis van Nós temos que God, tratar com respeito. die moeten we met respect behandelen. Nós temos que chegar no We tempo. moeten op tijd komen. Nós temos que dar a Deus a melhor We moeten God het alabança. allerbeste geven. A melhor aanbidding. adoração. Allerbeste aanbidding. Ora, nós temos que isso nos mãos. Nós temos que isso ele bom. Wanneer we onze hand verheffen, moet dat goed worden gedaan. Senhor, meu estimado, God, we houden van u. ik hou van jou, Heer. Hef je handen op. Heer, dank je wel, Heer. Wat een vermoeienis. Wat een vermoeienis. Gooi kansa handen, toch? Waarom moeten we onze handen opheffen? Kunnen we niet gewoon zitten? Waarom moeten we zo luid schreeuwen? Kunnen we niet fluisteren? Kunnen we eigenlijk... Waarom komen we? Ja, de speditoren waarom dan? Na al die waaroms die Uiteindelijk moet ik zeggen, komt waarom tot moet de ik hier conclusie, komen? Waarom moet ik hier komen? Waarom moet ik hier zijn? Waarom zou ik hier zijn? En toen moet het desviar completamente. En je raakt helemaal de weg kwijt. Ela bisa que na sua palavra. Hij zegt hier in zijn woord. Você está tres cara com desprecio. Jullie Esse Senhor de trekken exército na gezicht. bisa. Verder zegt u, zie wat een vermoeienis. Maar u zou het kunnen wegblazen, zegt de Heer van de legermachten. U brengt wat geroofd, kreupel en ziek is. Als u dat graanoffer brengt, zou ik dat uit uw hand aanvaarden, zegt de Heer. Dan heb je een trabo zien. Laat me het je zo vragen. Bota trese seinang pa envelope ng blauw ko lila ko oran ng trese nang pa bota trese mankarong mitar. Bo po trese mitar pa nang pero nanta kita turfe bo eure. Wanneer je het zo brengt met die enveloppen, dan nemen ze weer alles van je af. No trese kos mankarong pa Dios. Neem geen halve dingen mee voor de No Heer. dune mitar. Awi meente mi kebo bo korda. Ik wil dat je even, ik wil je tot herinnering brengen dat hij alles voor jou gegeven heeft. Turkosela do nabo. Hij heeft alles gegeven. Hora tá muito hopi para nos juntos em casa de Deus. Is 1 uur te veel gevraagd om samen te 2 komen horas voor tá God? muito hopi para nos em 2 casa de uur te Deus. veel gevraagd om samen voor God te komen? 3 horas tá muito hopi para nos em 3 casa de uur te Deus. veel gevraagd Pa é Deus que aduna nos voor de God die ons turcos. alles heeft gegeven?
Sorry, Romana. Sorry broeders en Mas zusters. bisau minuto meu predicador. Ik heb gezegd, ik ben niet de beste Mas por isso um bom predicador, a we mente lala sibo contento. Want waarschijnlijk een goede Lala prediker bisau had je com vandaag grande blij bo van mij. Deus está. Je had gezegd hoe groot Para jouw nós que da God bula is. vai lá vai Zodat we inferno. konden blijven springen Cantando en naar que de hel grande kunnen Deus gaan. está no inferno. Zingend hoe groot God is in de hel. A me bim para me lantabo fez En sonho. gekomen om je wakker te schudden. Para me bisabo que ela entrega sua vida pabo. Te zeggen dat hij zijn leven voor jou heeft gegeven. Dan tem abo ta twijfel que bota Terwijl jij bija domingo se of twijfelt of no. jij zondag komt of niet. Dan tem abo ta twijfel que boca bij evangelisatie Terwijl of jij no. twijfelt of je gaat evangeliseren Dan tem abo of ta niet. twijfel que boca bij bijbelstudie se of Terwijl je no. twijfelt of je naar bijbelstudie Terwijl je komt of niet. twijfelt of je naar de gebedsdienst komt, want ja, dat is wel een beetje te veel. Ik bedoel, we komen maandag, we komen dinsdag, we komen woensdag is een dag voor mij. Jezus had niks voor hem over. Hij gaf het alles. Hij gaf alles voor jou. Zou het te veel zijn? Zou het te veel gevraagd zijn om naar zijn huis te komen? Huh? 3 serviços casa que tem. 3 diensten heeft deze huis. Woensdag 7:30 gebedsdienst. Vrijdag 8 uur bijbelstudie. Zondag 11 uur. Daarnaast hebben we zaterdag komen om schoon te maken, maar we komen ook om te bidden voor de dienst van zondag. Dat is het. Dat is het. Het is niet veel. Het is niet veel, broeder. Zeg tegen die persoon naast jou, het is niet veel. Het is niet veel. Mijuta de een korfbal. Mijn zoon zit op korfbal. Hij gaat dinsdag, hij gaat donderdag en hij moet zaterdag gaan. 3 dagen per week. En toen ik compreender, nou dat hij bij train para campeonato internacional, dat gewoon een kooi leuke Ze kota. gaan niet iets internationaals 3 doen. dias. Het is gewoon iets gezelligs. Guarda, die hebben 3 serio. keer. Moet je nagaan als het 3 serieus is. dias. 3 dagen. En toen nós como cristiano tá llora para vir igreja. En wij als christenen huilen om naar de kerk te komen. Nós tá llora para servir Deus. We huilen om God te dienen. Jesus na cruz. Jezus Christus aan het kruis. Ela entrega sua vida pabo. Hij heeft zijn leven voor jou Ita bol gegeven. baby sabo. En ik zeg je nu Ela alweer, muri pabo. hij is gestorven Ela voor jou. muri pabo. Hij is gestorven Pa abo voor jou. po biba rumanang. Zodat jij kan Lanta. leven. Sta Sali op. febo flojera. Sali febo Wees niet confortabilidad. zo lui. Kom uit de Jesus na papia comfortabiliteit. kubo. Jezus praat tot je. Lanta. Sta op E biba bo fe. en leef. Biba lo qual bota querer dinje. Leef waar je in gelooft. Lees bo Bijbel. Lees je Bijbel. Hace oração. Doe gebed. Estima outro. Hou van elkaar. Estima Deus riba turcos. Hou van God boven alles. Trata gente bom. As te Wees staan goed como no voor de mensen om gusta. je heen. Zelfs de mensen die je niet aardig So vindt. minsan mes como shibo como no gusta nang. Want ik weet niet eens hoe het komt dat je ze niet aardig vindt of niet mag. Tanang po no gustabo. Zij mogen jou niet. Pero abo no po bisa abo no gusta Maar jij hindi. kan niet zeggen dat jij hen niet mag. Paso ora bonta gusta Cristo la muri pa botoch. Want toen jij niet van Christus hield, is hij toch voor jou Que meu momento de gestorven. coração de Cristo. Dus jij moet het hart van Christus hebben. Momento perdonar. Je moet vergeven. Mas nem Cristo perdonar. Net als dat Jezus Me vergeven gusta heeft. coisa que você. Ik hou hiervan, weet Tiende no je. te compreender con antigo Sommige perdonar. mensen begrijpen niet waarom ze moeten vergeven. Anto bitu bisa lang simple, maneira En ik zeg ze sucesso. heel simpel, zoals Jezus dat heeft Anto kiko gedaan. nanda bisa mi sempre. En wat zeggen ze dan altijd? Nanda bisa turbia. Pero como te se lubida ko que la simi. Maar hoe kan ik vergeten wat hij mij heeft aangedaan? Com Cristo te lubida ko kubos tan turco ame Hoe denta kan mesie. Christus vergeten wat wij allemaal hebben gedaan? Com Cristo ta se lubida, tur Hoe e kan kono ku Christus abasie. vergeten dat alles wat jij hem hebt Com aangedaan? eta se lubida, tur e sinvergüenza nang ku abasie. Hoe kan hij vergeten hoe egoïstisch je Was bent dat kwijt, geweest Lubide? tegenover hem? Den Weet je waar je Salmo dat segunda vergeet? 3. In Psalm, volgens mij 103. Ela bisa mesleu ku pariba, ta fe pabou, Hij zegt net zo assim ver na als mita. beneden als boven is, zo ver. Zo ver als het oosten is van het westen, zo ver doet de Heer onze zonde van ons.